Een hele goede dag, welkom bij weer een nieuwe video. Ben je een beginnend investeerder? Wil je graag DCA toepassen? Dat is dus dollar cost averaging. Bijvoorbeeld iedere maand automatisch een stukje Bitcoin bijkopen of een stukje Ethereum bijkopen. En in ieder geval op een laagdrempelige wijze je eerste aankopen doen. Dan is deze video zeker voor jou, want ik ga je laten zien hoe je gemakkelijk crypto kan kopen met euro's en ook weer kan verkopen tegenover euro's. En ik laat je zien hoe je dus automatisch die dollar cost averaging kan doen. Dat kun je allemaal op Kraken doen en dat ga ik vandaag eens laten zien. Blijf dus zeker kijken, laat er vast even een like achter. Vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal en dan gaan we snel van start met de video. Voordat we met de video gaan beginnen, zoals jullie weten, sinds 2 weken hebben wij ons WhatsApp-kanaal. Dat betekent dus dat je gratis, want je kan dit gratis joinen, kun je gratis content ontvangen over de markt. Dat betekent dus marktupdates van Bitcoin, interessante altcoins, stukjes educatie, macro-economie, dat soort dingen kun je gratis ontvangen door even op het linkje onder de video te klikken, even naar het WhatsApp-kanaal te gaan, even te joinen en samen met 456 anderen krijg je dan 1 keer in de zoveel tijd gratis updates van de markt. Oké, dan gaan we van start met de video. Heb je nog geen Kraken-accountje, raad ik je zeker aan om dat eventjes aan te maken. Doe dat vooral via ons linkje, want niet alleen steun je daarmee ons kanaal natuurlijk, maar ook doe je jezelf een plezier voor wanneer we leuke giveaways gaan doen en die we natuurlijk gaan koppelen aan de mensen die je op het Kraken-refje een account hebben aangemaakt. Dus doe dat zeker eventjes. We gaan van start en allereerst gaan we even kijken naar gewoon kopen en verkopen. Daarna laat ik dat converteren zien. Er zit in principe niet zo heel groot verschil tussen. Dit is gewoon de homepage van Kraken. Dit is als je in het dashboard komt wanneer je inlogt. En dan kun je dus allereerst ervoor kiezen om te kopen en te verkopen. En kopen is natuurlijk heel simpel, want dan kun je dus bijvoorbeeld Ethereum kopen met je euro's. En ook je Ethereum weer verkopen voor euro's. Dus wat je met kopen en verkopen doet, dat is gewoon letterlijk, je hebt euro's, daar koop jij iets van. En je hebt bijvoorbeeld crypto en dat verkoop je voor euro's. Dus je kan alleen maar tegenover euro's dan. Maar wat je ook kan doen is converteren. En dit is natuurlijk wel interessant, want converteren betekent gewoon in feite dat je alles wat jij in je bezit hebt, kun je verruilen tegen alles wat je op Kraken kan kopen. Dus niet alleen maar Ethereum tegenover de euro en de euro weer tegenover Ethereum. Nee, stel je hebt bijvoorbeeld een stukje, laten we zeggen, je hebt bijvoorbeeld een stukje Ethereum, dan kun je dat verruilen voor alles wat Kraken te bieden heeft. En je ziet ook mooi dat Kraken voor jou al uitzoekt van oké, wat heb je op je balans staan? Je ziet allemaal kleine stukjes staan, omdat ik natuurlijk wat verschillende orders heb uitgevoerd, een klein stukje laten staan. Maar je ziet dus alles waar ik een klein beetje van heb, dat komt hier in beeld. Stel dan dat ik bijvoorbeeld al een stukje, noem eens wat, Polkadot bijvoorbeeld had gekocht. Dan staat ook Polkadot hier tussen. Dus alles wat niet een nulbalans heeft, dus waar geen nulletje achter staat qua balanswaarde, die verschijnt hier en die kun je dus letterlijk converteren na een andere coin, dus bijvoorbeeld een stukje Bitcoin. En voordat we een keuze gaan maken, gaan we eerst even kijken naar de Ethereum tegenover de Eurochart. We zien momenteel dat Ethereum tegenover de euro nog steeds gewoon bullish is. We zijn gewoon higher highs en higher lows aan het maken. De lokale trend is wel duidelijk omhoog hier. Maar we zien wel dat Ethereum achterblijft ten opzichte van Bitcoin tegenover de euro. Als we die even erbij pakken, zien we dat die veel harder gaat momenteel. En dat die al bijna rond de highs ligt. Ik denk persoonlijk dat op korte termijn dat Bitcoin veel beter gaat presteren, maar dat Ethereum in een later stadium nog een inhaalslag gaat maken. En dus heb ik zoiets van, hey, het kan best wel eens interessant zijn om langzaamaan een stukje DCA toe te passen. Je kan misschien zeggen van ja, Bitcoin staat al zo hoog rond een all-time high, is misschien wat minder interessant om te kopen. Dat is natuurlijk geen financieel advies hebben, dat is gewoon puur eens, stel ik zou geen positie hebben en ik heb bijvoorbeeld al wel een stukje Bitcoin, maar ik heb nog geen Ethereum. Zou ik er nu nog Bitcoin bij gaan kopen? Dan denk ik van, misschien niet. Misschien wat minder interessant. Maar als je dus naar Ethereum tegenover de euro gaat, dan zie je dat die behoorlijk achterloopt ten opzichte van Bitcoin. Betekent dus ook dat de potentiële risk to reward gewoon aantrekkelijker is bij Ethereum dan bij Bitcoin. Natuurlijk wel op voorwaarde dat je zelf achter de investering staat. Hè? Dat je zelf vertrouwen hebt in de fundamentals en denkt dat Ethereum een goede inhaalslag kan maken. Als we eventjes Ethereum tegenover de Bitcoin zetten, dan zien we dat de prijs flink aan het dalen is. En dit is Ethereum tegenover de Bitcoin. Dat betekent dat
Als Bitcoin relatief sterker is dan Ethereum, dan zul je zien dat de Ethereum chart omlaag loopt. Omdat je steeds je Ethereum wordt steeds minder waard en je Bitcoin wordt steeds meer waard. Dat betekent dat je steeds meer Ethereum nodig hebt om dezelfde stukje Bitcoin te kunnen kopen. Nou, je zou misschien kunnen stellen van ja, we zijn al zo lang aan het dalen. Vanaf de high hier zijn we in principe zo'n 58% gedaald. En stel je hebt zoiets van ja, misschien is het wel interessant om langzamerhand, nu we dit punt naderen, wat de start van de impuls is, is een prijsactie technisch natuurlijk wel een interessant punt, dat we misschien hier gaan kijken naar een stukje DCA toepassen in deze regionen. En we weten niet precies hoe laag het gaat en hoe lang het nog duurt voordat we bijvoorbeeld dit gaan zien. Maar stel je hebt dus nu in je hoofd zitten van, hey, wacht eens even, Bitcoin staat vrij hoog, is voor mij nu niet echt aantrekkelijk meer. Ethereum staat nog relatief laag, heeft eigenlijk nog niet zo heel veel laten zien. Ik vind Ethereum dan interessanter. Dus wat kun je dan bijvoorbeeld doen? Dan kun je dus naar Kraken gaan. En als je gewoon je euro's daar hebt staan. Ik zal ook even de video linken waarin ik laat zien hoe je dus ook euro's kan storten op het platform. En ook weer eraf kan halen. Ik zal een mooi even tutorialtje linken. Dat gaan we in deze video natuurlijk niet bespreken. Maar we gaan nu dus met die euro's die we hebben, gaan we een stukje Ethereum kopen. Want als je dus nu hierbij converteren gaat kijken van ja, oké, wat hebben we dan nu dus allemaal? Zie je dat ik hier 110 euro ongeveer heb staan. En dat kan ik dus converteren naar iets anders. En dat kan alles zijn. Het kan gewoon alles zijn, dus het is heel makkelijk. Maar we hebben dus gezegd, we willen een stukje Ethereum kopen. En nu is natuurlijk de vraag van, oké, hoe gaan we dit nou doen? Willen we gewoon in één keer alles kopen? Dat kan. Dat betekent dat je gewoon voor direct converteren gaat. Tegen de huidige koers is dat. Dat is eigenlijk gewoon een soort market order. Nou, stel je wil bijvoorbeeld 50 euro aan Ethereum kopen. Dan krijg je dus dit aan Ethereum, 0,02 Ethereum ongeveer. Klik op controleren. En als je dan nu op bevestigen klikt, dan koopt hij dus direct 50 euro aan Ethereum en krijg je een stukje Ethereum daarvoor terug natuurlijk. Nou, ik heb zoiets van, ik wil niet gelijk in één keer alles kopen. Wat je ook kan doen bijvoorbeeld, is dat je een aangepaste order doet. In het Engels noemen ze dat een limit order of een limiet order in het Nederlands. Zie je ook wel eens voorbij komen. En een limiet order is in feite dat je dus zegt van oké, ik wil best Ethereum kopen. Bijvoorbeeld weer 50 euro aan Ethereum. Maar dan wil ik niet op de huidige prijs doen, maar bijvoorbeeld op een lagere prijs. Hè? Dus als we nu op controleren klikken, dan zie je staan dat Ethereum momenteel op 2.348 euro ongeveer staat. Maar stel dat je zegt van ja, ik vind dat veel te duur. Ik wil bijvoorbeeld iets goedkoper met wat mooie korting stukje Ethereum kopen. En ik mik bijvoorbeeld op een daling. Als je dan dus nu naar controleren gaat en je zou nu bevestigen, dan zet hij dus een kooporder van 50 euro, ter waarde van 50 euro, zet hij klaar om een stukje Ethereum te kopen op 2100. Dus 2100 euro. Op die prijs koopt hij dat stukje. En dan krijg je op dat moment 0,023 krijg je dus. Dat is al meer dan die 0,02 die je net kreeg als je op de huidige koers zou kopen. Nou, dat kun je dus doen. En wat je dus ook nog zou kunnen doen, is dus periodiek. En laten we zeggen van, oké, we willen bijvoorbeeld één keer in de maand, willen we 10 euro aan Ethereum kopen. Dat is 0,004, rond de huidige prijs ongeveer, maar dat fluctueert natuurlijk. Nou, gaan we hier naartoe, gaan we naar periodiek, klikken we daar vervolgens op. Nou, kun je zeggen van, ik wil dat dagelijks, wekelijks, tweewekelijks, of wellicht zelfs maandelijks. Nou ja, ik wil dus maandelijks een tientje wil ik graag investeren in Ethereum. Gewoon elke maand. Maak er dus maandelijks van. Nou, dat is natuurlijk de vraag, wanneer wil je gaan starten? Nou, stel ik heb een goed voornemen. In 2025 wil ik eindelijk gaan beginnen met investeren in de cryptomarkt. En wil ik gewoon elke keer aan het begin van de maand een stukje kopen. Maar ik krijg doorgaans mijn salaris of aan het einde van de maand of aan het begin van de maand, de eerste paar dagen. Dus laten we zeggen van oké, we beginnen dan in 2025, dus vanaf januari, goede voornemens en zo, weet je wel. Een stukje investeren, een stukje diversificatie, risicospreiding. En ik wil bijvoorbeeld op 5 januari beginnen, hè, want meestal de eerste of de tweede komt mijn salaris binnen. Nou ja, dan heb ik een beetje speling. Nou, 5 januari, kun je zelfs nog een tijdstip aankaarten, hoeft voor mij niet per se. Nou, klik ik hierop. En er staat dan tegen elke prijs, maar je kan ook zeggen van indien minder dan een doelprijs. He, dus je kan ook bepalen van oké, ik wil een bepaalde hoogte wil ik niet meer bijkopen. Daar kun je ook voor kiezen.
Maar ik zeg van ja, tegen elke prijs. Gewoon structureel stukken kopen. Elke keer de 5e van de maand. Dus 5 januari, 5 februari, et cetera. Vervolgens dan doorgaan. Moet je eventjes controleren natuurlijk. Elke maand op de 5e vanaf 5 januari 2025 controleren. Maandelijks terugkerend vanaf 5 januari 2025. En vervolgens op bevestigen. Maandelijkse conversie is ingesteld. Kun je nog naar order weergeven gaan. Dan komt hij bij transacties te staan. En dan zie je mooi dat die periodieke aankoop, die loopt nu. Die is nu ingesteld. En elke keer, de 5e van de maand, koopt hij een tientje aan Ethereum. En zoals je dat nu met Ethereum hebt gedaan, kun je dat ook gewoon met Bitcoin doen. Kun je dat ook met je favoriete altcoins doen. En dat kun je maandelijks doen. Maar je kan ook zeggen van ik wil dagelijks of wekelijks. Dus het is ideaal voor degene die lekker passief een stukje in crypto wil investeren. En niet te veel emotie erbij wil laten komen. Want als je kort op de markt zit en je volgt elke keer de koersen. Kan het soms best spannend zijn om te kopen. En als je gewoon zo'n tooltje aanzet en lekker voor jou laat lopen. Hoef je niks te doen. En ja, doet hij ongeacht wat de koers doet, koopt hij elke keer structureel stukje bij. Zonder dat jij daar überhaupt iets voor hoeft te doen. Hoef je maar één keer in te stellen. En that's it. Zo kun je dus converteren op Kraken. Super handig tooltje ook met die periodieke aankoop. Hè? Maar je kan gewoon je emotie compleet eruit halen. Want je stelt het gewoon eenmalig in. En je hebt er verder geen omkijken meer naar. Je hoeft er niet meer naar te kijken. En aan het einde van het jaar kijk je wel weer eventjes hoe het ervoor staat. Of je progressie geboekt hebt. Of het gegroeid is. Dat je misschien nog een beetje moet sleutelen. Hè? Maar je kan gedurende het jaar kun je er gewoon mee tweaken. Maar het is een leuk tooltje. Zeker als je net begint met crypto. Op een laagdrempelige wijze. Om er gewoon lekker mee aan de slag te gaan. Heb je nog verder vragen? Stel ze gerust in de comment sectie. Vond je dit tof? Smash zeker even op de duim. Vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal. En dan zie ik je graag bij de volgende video. Laters!